aantal mensen dat een beroep doet op de voedselbank is vorig jaar landelijk met 8% toenaam. Maar hoe is dat in Dantumedeel? Als we sjuggen naar zoveel jaar en dan is er toch stadig gewoon wel een groei van het aantal klanten bij de voedselbank. Wat voor mensen maakt je nou eens gebruik van de voedselbank? We hebben alleenstaanden, maar we hebben ook grote gezinnen. Dus daar kan ik net zeggen van ik ben er meer of de oren. Nee, van alles wel. Maar een groei van klanten moet er ook steeds meer variëteit komen. Nou, dat is elke keer weer een hele uitdaging om toch de mensen een volwaardig pakket mee te hebben. Want we willen natuurlijk graag dat ze een gezond pakket, dat we dat doorhandetje kennen. En in de pakketten lang houdbare producten. Dus vanuit de landelijke kanalen via Voedselbank Nederland krijgen we heel veel mee. Binnen uw gemeente krijg ik heel veel medewerking van de detailhandel. Dat is geweldig. Tjerken wie de acties voor u horen en wie al je producten je brengen. Of particulieren wie er niet een keer spontaan maar van alles komen. En eerder dan ergens iets te meer van, dan horen we flyeracties bij de supermarkt. Om wel te zorgen dat er voldoende voorraad is. Normaal gesproken kennen mensen maximaal 3 jaar gebruik maken van de voedselbank. Maar worden ze dan in de steek laten? Wij in Dantumedeel het beleid, stel je voor dat de financiële problemen nog net oplost binnen, dan zeggen wij net, de datum is bepalend. Nee, de mensen wie het in de schulden zitten of wie het financieel zwierigheden hebben, die helpen wij. Ik naai hier. Deze mensen worden net alleen maar boodschappen helpen. Naast dat wij in Dantumedeel de voedselbank hebben we ook een kleding- en een speelgoedbank. Hier, van dat mensen ik netjes kleden, hier uitzichtje kennen en voor de Ben Buitersgoeds. Nou, daar wil ik dankbaar gebruik van maken. In heel Nederland binnen 120 voedselbanken en wij worden ondersteund van Voedselbank Nederland, wie een kantoor had. Maar iedereen wie het bij de voedselbank helpt, is vrijwilliger. En er is geen ien wie het betalen wordt. En het yield wat wij nodig hebben, dat wordt besteed aan voedsel en aan de huur van de locatie en dat soort dingen. Maar er gaat niks voor wat ze willen zeggen wat aan een strikstok heen blijft.